Iedere nachtmerrie kent zo zijn schoonheid. En Dans Macabre kent een schoonheid die opgebouwd is uit talrijke versieringen. Het zijn de versieringen van de architectuur. Versieringen van diverse artefacten. Zelfs daar waar de doden slapen komt deze schoonheid voor. Gegraveerd op de stenen bedden van de dood. Aanschouw nu hoe de pracht en praal van mijn domein vervaardigd wordt. Laten we meekijken in de schatkamers van de duisternis. Na vele maanden wordt het harnas rond mijn wereld afgebroken. Mijn tempel. Dit huis der nachtmerries en deliriums is eindelijk zichtbaar gemaakt. Toch is dit nog niks, zonder dat wat boven alles uitstijgt. Het hoogste punt van de abdij zal de kroon vormen op mijn domein. We hebben vandaag een belangrijke dag. Vandaag gaan we het hoogste punt hijsen. We hebben de pers uitgenodigd. En dat is toch altijd een bijzonder moment. Het gaat over veiligheid. Hoe gaan we zo oppakken? Die goed vastzit in de stroppen. Alles kan misgaan. Het touwketting kan kapot gaan. Alles kan misgaan natuurlijk. Zo zachtjes naar de stijger draaien. Ja, we laten los. Met het pironnetje eroverop gedraaid. Ja. En hij paste. We wisten van tevoren dat het heel strak over elkaar ging, omdat alles te veel juttert. Anders gaat het kapot. Dus daar hadden we even wat moeite mee, omdat je daar overheen moet schuiven. Maar dat wisten we. Maar het ging goed en die staat er mooi op. Als je ziet hoeveel handjes daarmee bezig zijn geweest om dat zo mooi te krijgen in de Eftelingse stijl. In de Dans Macabre stijl. En dat wij hem dan uiteindelijk mogen hijsen, dat is dan ook leuk. Maar er zijn veel meer mensen bij betrokken dan die je nou vandaag ziet op camera. De abdij werpt schaduwen over de onschuld van de sprookjeswereld. De melodie van Dans Macabre zorgt voor rillingen en kippenvel. En het is onder die zoete hypnose dat stervelingen worden gelokt naar de schoonheden die ons binnen te wachten staan. Want hier, in het Gildenhuis, worden deze pronkstukken in de schaduwen vervaardigd. We zijn hier op de afdeling decoratie vormgeving en dit is de vormgeefafdeling. En hier maken we alle decoronderdelen en de figuren voor Dans Macabre. Eigenlijk zijn hier de deuren altijd gesloten voor de buitenwereld. Maar soms dan laten we een paar kleine dingetjes zien. We maken alles in eigen huis en dat doen we allemaal veel met de hand, maar ook met 3D-printers, freesmachines en andere apparatuur. Maar de echte afwerking die gebeurt nog veelal met de hand. Hier is Lars bijvoorbeeld bezig met de kapelramen. Die maken we van een hele harde pirschuim. Dus eigenlijk wordt in huizen vaak voor isolatie gebruikt, maar wij kunnen er ook heel mooi in modelleren. En je ziet, het gebeurt allemaal met een heel klein gereedschapje, dus daar is hij wel even mee bezig. Ja. Maar goed, detail is wel heel belangrijk. De bezoekers die het oude Spookslot goed kenden, die zullen deze misschien nog wel herkennen. In het oude Spookslot hingen ze aan de buitengevel, toen waren het nog waterspuwers. En nu komen ze binnen in het gebouw te hangen en worden het plafonddragers. Dit is Jozef Charlatan, de dirigent uit het verhaal. En dit beeld wordt uiteindelijk een bronzen beeld wat geplaatst wordt op het mausoleum waar hij ligt. Ja, dit is dan zo'n ontwerp van de ontwerper. Hij geeft hiermee dus heel duidelijk aan wat hij voor sfeer wil, hoe dat hij wil dat de dirigent gaat kijken. Hier zie je nog een klein detail wat op zijn jas komt. En ja, hiermee begin ik. En ja, dit is mijn referentie. Nou, we doen dit voornamelijk in eigen huis omdat we dan zelf controle hebben op de uitstraling. En we willen die hele typische Efteling-uitstraling natuurlijk ook in Dans Macabre weer naar voren laten komen.
Daarbij zijn we ook heel dicht bij het ontwerpteam. Dus kan het ontwerpteam makkelijk binnenlopen. Kunnen ze met ons samen kijken van welke kant het op moet. En of het de juiste weg is die we aan het bewandelen zijn. Nou ja, en daardoor is dus eigenlijk alles in de Efteling uniek. Omdat we het zelf maken en je het niet zomaar ergens anders kunt bestellen. Nou ja, het is natuurlijk heel mooi om hier aan mee te mogen werken. Omdat je iets gaat maken waar jaarlijks 5 miljoen gasten naar gaan kijken. En ja, als je ziet dat al die afdelingen samenkomen en dat we dan zo'n mooi eindresultaat weer behalen. En dat die gast daar dan zo van kan genieten, ja, daar doe je het voor. Deze stervelingen staan geheel in mijn dienst om mij en mijn soortgenoten te sieren. Het wordt spectaculair. Het wordt fascinerend. Helaas moeten we voor nu toch echt deze nijverheid achterlaten in de duisternis. Want elders, in het Huiverwoud, worden alweer nieuwe geheimen onthuld. Dit rijk der doden is de laatste halte voor de poorten van mijn huis. Daar waar de sterfelijke wereld definitief vaarwel wordt gezegd. Deze reis zal zelfs het bloed van de meest dappere ziel doen stollen. De familie Charlatan weet daar al alles van. Eerder deze avond ging Virginie het bos en op zoek naar eten. Ik vroeg haar om te blijven vanwege die schim die ik had gezien. Vervolgens ontdekte ik in Jozef zijn dagboek bladmuziek van de Danse Macabre. Hij was gevraagd om het te spelen tijdens een internationaal muziekconcours in de abdij van Capelle van Kaatsheuvel. Dit was de reis waarop hij en zijn orkest spoorloos verdwenen. Dit gebeurt niet echt. Niet echt.